aangelopen werd door Mika Gogo, was wel de snelste tijd van het jaar 2011. We zijn onderweg met de toprun en wie gaat er meteen van tussen? Of wie gaat dat meteen proberen? Dat is de man met het startnummer 6, Ilias Kiva. De Kenianen gingen zondag voorop in de parenloop in Brunsum. Philippe Yegon liep de 10 kilometer in 27 minuten en 49 seconden. Wij gaan de snelste tijd van de 2012 neerzetten. Met de nummer 3, hier in de binnen van Nico Miller. En wij gaan verder. Push! Jesper van de snelste dame. Hier over de binnen. 31, 32. Komt hier op de etappe. Ook de tweede en derde plaats waren weggelegd voor Kenianen. Alfred Cherop werd tweede en Richard Chigay kwam op het Lindeplein als derde over de finish. En CJ Richard, de winnares van vandaag hier, dames en heren, het zonnetje, met uw applaus en felicitaties. Bij de dames won Esther Gamtai uit Kenia. Tweede werd de Nederlandse Hilda Kibet.